we zeiden wel eens, het touw is coach. Een touw moest van hem kennen hoe het team erin staat. Hoe gaat het, Joert? Ja, best. Ontnood gaan we lekker in de pool. We staan bovenaan. Eén gelijk speeltje in Monnikendam. Maar ja, het was trotskaartelijk komt mooi in de cruciaals. En begint alles weer doen. Ja, fantastisch. Ja, ik weet niet of ik volgend jaar er weer sta. Ik ben natuurlijk al wat ouder, dus en het kost je best veel energie en veel tijd. Maar het is wel heel leuk. Twee ploegen met het Simmerkoor in touw. En dat is keizerrecht nu zo. Dan moest Loeken. En dan is het nog een zien dat je onlangs standje Loeken. En je hebt Joert is al woen. Ja, we zijn al Nederlands kampioen in de damesklasse. Ja, we gaan alles doen, maar sommigen trekken wel een beetje mijn moeite. We moesten wel even wat aan, maar we gaan alles doen, dus hartstikke tevreden. Wat is nou je geheim? Ja, vertrouwen in elkaar. Nooit aan. Vechten blowen. Ik ga je 4 meter achterom en dan oppakken en we hebben het. Net aan. Als je werd er rond te zitten, zeg maar. Dus eerst gewoon zelf stabiel staan en op het moment dat steeds nou zitten wat rond en dan verzwakt de chest ander wat, dan vallen we gewoon. En we zeiden wel eens, het touw is coach. Een touw moest van hem kennen hoe het team erin staat. Nou, en als dat goed is, dan doe je mooi voor de prijzen. En wat nou wat je hem winnen, wat gebeurt er dan? Nou, dan gaan we een paar biertjes drinken. Ja? Ja.